Friesland. Jantine Weidenaar. Een hele goeie middag en welkom bij No in Friesland. Een uitsturing die het haast volslijn in het teken staat van het jestige simmerwaar. Want dat smiet een soort problemen op voor de verskate wettersporten in uw provincie. Ze gaat een pad van de wedstrijd bij de Snitswieken net meer terug. En mat de sterke jerken mogelijk in Nederland blijven. En is de reis naar Londen haast uitzicht verdoen. Omroep Friesland. Na zo'n 40 jaar mast het vlot de sterke jerken lang omlet weer naar Londen zielen. Maar de kans dat dit avontuur deze week loskin is Tiegenlieds. Spulbrekker, hoe kan het ook? Dat is vanzelfs het waar. Wilfred de Jong van de sterke jerken. Goedemiddag. Goedemiddag Jantine. Ja, ik zeg al, de kans is Tiegenlieds. Maar er is dus nog wel een heel iets kansje? Ja, dan hebben we het inderdaad over een hele kleine kans. Want ja, de wind die moet uit de goede richting komen. Nou, het lijkt erop dat hij in de loop van de week gaat draaien. Eindelijk, dan krijgen we ook mooier weer. Maar dan is de voorspelling dat het windkracht 2, 3 zal worden. En dat is niet voldoende voor ons om ons naar de overkant te brengen. We hebben meer wind nodig. Liefst 4, 5, 6. Maar 2, 3, dat halen we niet. Nee, en op dit stuit stiert er wel een soort wind. Maar dat zorgt er dus net voor dat je hem nou wel voortkennen? Nou, we kunnen wel weg, maar dan komen we in Stavanger of zo terecht, denk ik. Want dan gaan we de verkeerde kant op. Ja. Je hebt echt een precieze wind nodig uit een precieze hoekenwaai. Ja, nee, klopt. Het is geen zeilboot of zo, hè. Sterke jerken is natuurlijk een groot en ook wel redelijk log ding. Het zeilt fantastisch, maar wel onder volle wind. En niet met weinig wind. Ja, daar kunnen we niet zoveel mee. Een paar weken verscho, is dat nog een optie wat je hem nog joggen? Nee, dat lukt niet. We hebben de maand augustus hebben we vrijgehouden om over te kunnen steken. En dat betekent dat we de eerste 2 weken over zouden moeten steken naar Londen. En de tweede 2 weken konden gebruiken om terug te komen. Volgende week aanstaande maandag, dan is zo'n beetje het break-even point. En het lijkt er niet naar dat wij voor dat punt kunnen vertrekken. Nou ja, dan houdt het op. Dan hebben we ook geen kans meer om terug te komen. Dus helaas. Hoe dreig is dat besluit om toch te zeggen, we doen het maar net, we bezieken het net eens? Ja, dat doet zeer natuurlijk. Maar we hebben gisteren uitgebreid met de hele club zitten te brainstormen wat nog de mogelijkheden waren. En nogmaals een heel klein kansje, je geeft het zelf ook al aan, Jantine. Maar die kans is dermate klein dat we er eigenlijk vanuit moeten gaan dat het niet doorgaat. Dat is niet leuk. Dat is jammer. We hadden er alles al op ingericht. Het hele vlot hebben we helemaal nagekeken, klaargemaakt. Alle Engelse formaliteiten hadden we klaargemaakt. We hadden een lijst gemaakt, eten, drinken, forage. Kortom, alles was eigenlijk in gereedheid gebracht om weg te kunnen op het moment dat we een go zouden krijgen dat de wind gunstig zou zijn. Nou, hij hem vanzelfs ondervinding. Ik mooi lang wachtje uitstellen en afstellen. Helpt die ondervinding om dit dan, dat besluit te nemen en daarmee om te gaan? Ja, we weten natuurlijk van de sterke jerken 1 en sterke jerken 2. Toen lagen we ook 3 weken in de haven van hem uit te wachten of we de oversteek überhaupt wel konden maken. Sterke jerken 3 was een ander verhaal, maar nee, die ervaring hebben we wel. Nogmaals, het is niet een scherp aan de wind zeilend zeilboot, zeilschip. Het is de sterke jerken. Die heeft enorm veel mogelijkheden, maar ook beperkingen. Ja, daar moet je een mooi werkje van zelfs. Hoe nou verder? Wordt de reis nou verzet naar Takomir? Ja, dat is wel de bedoeling. Daar hebben we het wel over gehad. Jongens, laten we nou realist zijn. En als het niet kan, dan kan het niet. En misschien moeten we volgend jaar daar een langere periode vooruit trekken in plaats van 1 maand. Dit keer kon het niet langer, want we hebben weer afspraken in september voor de jerken. Maar laten we het dan maar een jaar over het jaar heen tillen. Het volgend jaar nog maar een keer proberen. Dan misschien wat langere periode kunnen regelen dat we meer mogelijkheden hebben om weg te komen. Ja, zo leer je er toch weer ding van. Elke nadeel heeft weer een voordeel. Ja, precies. Dus, het zijn zo de ergere dingen in het leven. Het is jammer, ik vind het heel erg jammer, want ik had het me enorm ook verheugd. En dat geldt voor alle mensen die meezouden. Het is een teleurstelling, maar het is niet anders. Klaar. Want wel luidt de sterke jerken nou, want je hem zoen al onderwijs wezen. Ja, hij was zaterdagmiddag onderweg naar Den Helder van Harlingen. Maar ook die reis, we kwamen in slecht weer terecht. Veel regen en windstiltes. Nou ja, in windstilte halen we Den Helder van zijn leven niet. Dus daar is besloten dat hij teruggegaan is naar Harlingen. Daar ligt hij nou weer.
Ja, nou, afwacht je dus wanneer het die oersteek dan wel maken werk in. En we hopen in ieder geval dat we weer wat positief nijzen de komende weken. Of misschien takom hier nog weer melden kunnen. In ieder geval dank dat je nu zo'n sturing wint. Ja, hartstikke fijn. En we hebben optimistische mensen. Ja, sure, ik get het. Jim Ginder net bij zitten. Hartstikke mooi. Wilfred de Jong weer dat van de Sterke Jerken.